Kijkers, familie Boeddha woont al langer dan 44 jaar op hun huidige woonplek aan de Kokoslaan, welke jaren geleden door hun vader, dat is de heer Krishnanath Boeddha, gekocht is van de voormalige eigenaar die contractarbeider was. Hij heeft geen familie in Suriname. Nu schijnt een Chinese ondernemer op onverklaarbare wijze de eigenaar te zijn van dit perceel. De familie weet zeker dat geen van hen het perceel heeft verkocht. In de maand mei stond het hypothecaire uittreksel nog op naam van deze familie. En nu in november staat dit perceel op naam van een koper, de Chinees. U hoort het verhaal van de familie. 1 voor 12 is aan de Kokoslaan nummer 44 bij familie Boeddha. Deze familie woont al vanaf ze zichzelf kennen op dit perceel. Nu krijgen ze een deurwaarde-expo dat ze moeten ontruimen. Mevrouw Boeddha, wat is er precies gebeurd? We kregen een deurwaardepapier, plotseling, dat we van hier moeten ontruimen. En we hebben alle papieren, vonnis, alles van de rechter, alles hebben we. En nu horen we, het perceel is op iemand anders naam. Dus daarvoor ben ik bij 1 voor 12 gekomen. Laten we vanaf het begin beginnen, want ik hoor u praten over een vonnis van de rechter. Hoe bent u bij de rechter beland dan? We zouden eigenlijk, het perceel was precies zo gebleven op de opa's naam. Toch? Dan, oké, nu zijn we ook groot. Welke opa? Uw opa? Ja, mijn opa. Dan, nu, we zijn met ons drieën. Ik heb nog een zus, mijn broertje en ik. Dan heb ik mijn broertje en die andere gezegd, kijk, laten we alles van ons regelen, laten we alles verdelen. We zijn met ons drieën, laten we alles verdelen. Is dat gebeurd, hebben we een stap genomen om naar de rechter gegaan, om alle papieren en zo te regelen van ons. We hebben alles gehad van de rechter, alles dat deze perceel nu van ons is. En nu plotseling horen we na een paar maanden dat het nu van een Chinees is. We kregen een deurwaardepapier dat we moeten ontruimen. Om even goed het verhaal goed te begrijpen. U bent naar de rechter gegaan. Ik hoor u praten over uw opa. Het perceel was van uw opa. Ja. Maar waarom bent u naar de rechter gegaan? Om die dingen te regelen, die papieren, die dingen, om alles op ons naam te zetten. Dat is eerder op naam van uw opa. Dan gaan we springen. Van uw opa naar u. Wat is er gebeurd met uw moeder en uw vader dan? Mijn vader en mijn moeder hadden hier gekocht. Die hebben dus bij hun vader gekocht? Bij die opa, bij die vader. En dat was dan hebben ze geen papieren gemaakt, ze hadden mondeling afspraken gemaakt. Maar er wel een kwitantie. We hebben wel een kwitantie dat ze hier hadden gekocht. Dat is dus aanleiding voor de rechter om te zeggen van dat perceel is dan werkelijk van deze mensen? Jawel, dat het verkocht is. En plotseling krijgt u een deurwaarde-explode? Ja, plotseling. Dus dat vind ik wel een beetje vreemd. Hoe zoiets kan gebeuren. Op hoeveel mensen hun naam was het perceel geschreven? Op 3 personen. Nadat u dat papiertje kreeg van de deurwaarde, welke stappen heeft u verder ondernomen? Dan ben ik naar de advocaat gegaan. Zou zij alles voor me verder regelen. Bent u gegaan bij Gelis om te checken? Gegaan. Alles staat op papier. Alles staat op papier. Bent u heilig van verzekerd dat geen van uw broers verkocht heeft? Nee. Echt niet. Nee. Maar dan zouden ze u dat gezegd hebben dan? Ja, tuurlijk. En dan zou u ook moeten meetekenen? Natuurlijk. We zien dat het nog in mei op uw naam stond. En in november, begin van deze maand, is het dan op de naam van de Chinees overgeschreven. Dat is waar. En dat heb ik ook gezien. En hoe kan dat zo plotseling gebeuren? Kort daarna hebt u dus bezoek gehad van de deurwaarde. Jawel, ja. Ik hoor u zeggen dat u 44 jaar hier hebt gewoond. Ja, ik ben hier geboren. En ik heb ook een dochtertje. Ze is ook hier geboren. Ja. Wat wens u dat er moet gebeuren? Dat het weer op ons naam moet komen. Dat moet gebeuren weer. Hoe kan het plotseling op een Chinees naam gaan? Dan heb ik al mijn bewijzen, alle papieren heb ik. Dus ik wil dat alles weer op ons naam moet komen. Ja. U heeft een grondig onderzoek laten instellen. Jawel. En wat zegt het onderzoek u? Nou, daarom ben ik bij jullie geweest om het onderzoek te doen voor mij. Meneer Boeddha, plotseling, dit maar hier dat ik je zakjes van papieren voor door waren dat ik ook mopoja. Toen we gaan naar rechter en rechter bepaalt dat ik president op Oening. We gaan naar Glis en we zitten op president op Oening 15 mei. Abede het op Oening.
En plotseling was Nisi aba presi. Wel, Wat dat kan? wel asa moeilijk, want loko uno schreef u kiswan vonnis voor rechter dat u apres kontap ununing. No u go schreef alasa over via notaris u do alasan asan kontap unu drining. No baka wan yari so we kiswan papira dat wan snisi bij apresi. Dat wan snisi bij apresi u kiswan deurwaarde papira dat asaf mi mus zo snel mogelijk fuja. Want asan feri. Want en mei ugo por wan hypotheek uitreksel apres bij de etetap ununing. Apres bij de etetap ununing. No meli miere no dat 31 juli wan akte schrijven na hypotheek kantoro dat wan snisi bij apresi apres konta pas snisi ding. Maar nooit usap po ang sang. En nooit toen sapwansan. Okay. Udi nga ufo, ide sika tak no of dem brada nanga 3 ude. Ide sika tak no of undri zeer apreciëren als Nisi. No, dat wel, dat u de zeker, dat no as man doen. En trouwens, wie one of them moest doen, uba abif teken toe. Want u dan drie soma, dus voor dat niet. Maar toch, ay sorry tak apreciëren. Apreciëren, maar van man bij apprecie. En van den kakenki zo makkelijk na hypotheek kantoor zonder voor unu de tapa hoogte toe. Want meestal te wan notaris moest skrifa apres tapas Nisi ning. Ama moest onderzoek luku tap suma ning apres de. Want apres de tap unu ning da gewoon de man skoif unu ning we pot as Nisi ning. Na so de maar ook wat dape. Konen beschuldigd Glis, want Glis kan doen aan dat zomaar. Dus was aan Ipsa, was aan Ipsa nang notaris, dus je toen notaris neng, tap papieren voor jou, voor Glis, dus je wantra notaris en tap papieren voor Asnisi, dus je wantra notaris. Notaris. Dus ja, dat wel ook, want luko die ube fen aprecia presbe de etet tap mi grandpa ning. Dan nga a fonas voor a rechter ugo skrifa ning via wan notaris tap unu ning, tap unu drie ning. En alalesi al die tijd als aan bij de tap ununing no plotseling was Nisi ning konen tapu. Dus mima de 2 jaar terug en mi pa de 15 jaar terug. En die zeker dat ik denk dat no zeer wansani of tekwan hypotheek ooit. No, mina denk dat des maar sa duwasan dat want do be do alasan via rechter upur wan papira fu erfrecht to alasan nanga afkati. Die advocaat van ons had ook iets geschreven bij de PG om te kijken of er geen gemachtigden zijn. Maar alasan bij de voor UNO. Tap UNO 3 nomo. Wat is je rechter? Wat de rechter bepalen als zaak die ziet dat moest dit op UNO nemen? In 2013. Na vorig jaar? Vorig jaar, ja. Vorig jaar na december u kisuno beschikking van presi. Via wan notaris do alasan. Okay, in december ook is er beschikking, maar we zien volgens de papieren dat in december als Nisi serie. As Nisi bay. Nisi bay ay mapama bay uno sabi. Want di uno wina presi ukisabas kicking in December. Da pas in May daw kiswan deurwaarde papira dat umus froisi. Dan nga deur miskriki to mitag yung sang da migwasa ni hypotheek kantoro go purma hypotheek uitreksel. Ma misya pres de tap uno ning ete. En da ustemaf na nga advocaat vrouw sabes ta uno bay. May contact na nga ing atemil irsa san sa bigin dugo purwa hypotheek uitreksel maya asambe kontak ununing en tanganu eta sagdis de khanda fu a entremensan tanganu eta de khanda Es may koweri ada ja. no asmaneko wel Sana laatste deze ader waar de papieren kon na juno. en May abekong In May abe kong ba. in May ayari di si May akong aderwarda papira. En toen ajari no beschrijven over tap mantras maning. No beskryf over tap antras umane abe de tap ununing ete. Manu o konsitak per 4 November schrijf in tapas nezining. Skryf en tapas ni sining. Dus dat me fen frame. Fade Marokoso. Dus no uabif sukwa oplossing fu me kasandra ikon terug. Tap ununing baka. You no gano wan notaris ko set next. No set next. No wan safi. No. Ook toe brada. Next. No sumano do next. I volg den papiera, isi want to neem voor want to notaris, Ja. so ne isi. Well, a papira mishi notaris chitu. Namanad nangas nesi amari de marihal sans refi. Dus ude baniud no safe sa. En so notaris so, bedu asak voor uno. A notaris sa do asak funo na nanan pandi. You no gano wan notaris kantoor voor teken next, no wan brada, no wan safi. No. Next uno do. Want luko na misas refetanja, misref minetanja. Ma luko yo sta en bij altijd. Want asan apres no kala so maklak. Gewoon so wans nesi eko nga ama apres konta pa maning umbwe. No, duistere sak. Na, if you look na so. Sa iwan musop sa. Mi wens na if apres kon baka tap ununing. Uabi fu duwen baka fu kontap ununing.
En bij de afronding van het interview kwam net de surpostbode, of zeg maar de post van Surpost, met een briefje van de belasting over huurwaarde. Meneer Net, huurwaardebelasting ik kon. Ja, altijd alalis we payeng. Ik kon tap missane want ingay tanja. O may yari we paya sandisi. Dat want tak ook toen naar belasting alleen voor UNO schreef in ete. Ja, ook toe ay. Want o may yari asandisi kong missay payeng. Het laatste woord hieromtrent is nog niet gezegd. 1 voor 12 blijft dit geval volgen.